Venray stond zaterdag weer in het middelpunt van de wielersport. In Hartje Centrum was de start- en finishlijn getrokken van de tweede Venrayse ploegentijdrit. Onder begeleiding van motoren legden de renners een parcours van 14 kilometer af. De organisatie, die in handen was van TBC Oostrum en de Stichting Wielerpromotie Venray, kon 27 ploegen begroeten, waaronder het triathlonteam van Essen Optiek. We hebben eigenlijk in deze samenstelling nog geen ploegentijdrit gedaan. Nee, vorig jaar heb ik zelf al meegedaan met een andere groep, maar vandaag met dit team, ja. Wat verwacht je ervan van de ploegentijdrit? Ja, dat is een goede vraag. Ja, nou ja, eigenlijk het is een beetje dezelfde afstand als die we normaal bij de teamwedstrijden hebben. Dus het is wel een afstand waar we redelijk op ingespeeld zijn, denk ik. Maar we zullen zien. Jij zegt net teamwedstrijden, jullie doen vaker mee met wedstrijden, begrijp ik? Ja, we zitten bij triathlon in de tweede divisie. Dus dan hebben we 5 wedstrijden per jaar en dat is eigenlijk meestal een 1/8. En dan moet je ook 20 kilometer fietsen. Dus, ja, en de ploegentijdrit, is dat nou een echte kuitenbijter? Doet dat extra pijn? Dat gaan we zien dadelijk, maar ja, je moet wel alles geven. Dus, ja, want dat lijkt me wel. Hè. Normaal kan je alleen fietsen, kan je zeggen van ik stop, maar bij ploegentijdrit, ja, is toch een aparte discipline, denk ik. Ja, dat is wel anders, want bij de triathlon fietsen we individueel. Dus mogen we niet steren en hier moet je echt steren, dus dat is wel heel anders. Dus het is eigenlijk nieuw voor ons. Ja, ging wel lekker. Ja. Voor ons doen hebben we onszelf overtroffen, denk ik, vandaag. Ja. En heb je nou echt afgezien? Nou, wel een moment even van afzien. Ja, ja. Wel voor herhaling vatbaar? Ja, zeker. Ja, ik vond het echt goed gaan. Wat vond je nou het moeilijkste stuk? Waren er hele moeilijke stukken tussen? Ja, gisteren hadden we geoefend, was er bijna geen wind. En nu was er iets meer wind. Dus dat merkte je wel in het begin. Maar ik weet niet precies op welk stuk dat was. Maar hebben jullie misschien wel gemerkt? Ja. En nu uitpuffen en eventjes op het terrasje pikken? Ja, zeker. Even een drankje pakken, ja. Geen alcohol. Vond je het zwaar? Nou, het was wel zwaar soms, maar het viel ook wel mee. Dus ging lekker. Ook de slappe ventiel deed met enkele teams mee. Ja, Edwin, jij hebt dan de kaar getrokken vanmiddag? Nee, helaas niet. Was eigenlijk wel de bedoeling, maar ja, het ging hier bij de start net al mis. Dus helaas, ik heb het over moeten laten aan mijn 3 andere kopmannen. En die hebben het goed gedaan, hoor. Ja, wat vonden jullie van het parcours? Ja, schitterend. Een mooi parcours. De bochten zijn wel wat gevaarlijk, maar ik denk wel dat het goed te handelen is, absoluut zeker. Wat is nou Venray? Wat was bij jullie hier? Wat is hier dan de kraker? Waar gaan de benen op kapot, zeg maar? Ja, de kraker is als je naar beneden rijdt en als je omhoog rijdt. Maar het is gewoon geweldig om Venray binnen te komen. Ja, dat is gewoon prachtig, dat publiek. En dat je vanaf de sprank hier naar beneden rijdt, ja, dat is gewoon schitterend. Alleen balen gewoon van dat die andere 3 mannen het hebben moeten doen en ik niet. En, maar ja, helaas, volgend jaar beter. Hoe was het? Een hele bijzondere ervaring. De eerste keer een tijdrit. En ik moet zeggen, ik ben trots op het team, want ze hebben me naar binnen geloodst. Dus, ja, hoe vond jij het hier om in Venray te fietsen? Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Het was mooi. Mijn buurtgenoot Maarten Tjallingi had mij al getipt. En Joshua Winnen die zei al van, Walter, je moet deze kant op komen voor die ploegentijdrit. Kun je ons mooi komen ondersteunen? Ik denk, nou weet je, vierde wiel in de wagen, komt er goed. Maar het was pittig. Het was een mooi parcours, veel windstukken.
Maar was leuk. Dat was voor jou ook de eerste keer een ploegentijdrit? Nee, ik heb wel een verleden in het fietsen, dus ik wist wel wat pijn was. En ja, dat was hier niet anders. Ja, je hebt eigenlijk die Venrayse mannen allemaal een beetje vooruit moeten stuwen dan, als ik dat begrijp. Nee, ik had een mooie ploeg. Er ging in het begin een klein beetje fout, maar dat hoort er ook bij. En dan moet je weer herstellen en dat is leuk. Pijnig je nou meer in een ploegentijdrit, omdat je er toch bij wil blijven? Ja, ook. En je leeft er naartoe, dus ook de week voorafgaand, dan ben je gewoon gefocust. En ja, dat is gewoon heel mooi om mee te maken. Het Limburgs Express Cycling Team won de ploegentijdrit in Venray. Ja, proficiat op de eerste plaats. Hoe was het vandaag? Zwaar? Ja, ontzettend zwaar. In het begin ging het meteen hard. We hadden ook afgesproken. En net voor Merselo, toen brak het ons een beetje op. Maar toen hebben we het toch doorgezet. Dus erg tevreden. Ja, vorig jaar hebben jullie hier ook al gewonnen. Ja, dat klopt. Dus we voelden ons weer verplicht om terug te komen. Zeker na zo'n geslaagd evenement vorig jaar. Dus dat was gewoon echt goed. En dit jaar ging het ook gewoon super. Wat is er nog zwaar aan? Dat ik niet de sterkste was, maar die andere twee heren. Dus dat ik flink in het wiel door moest zetten om überhaupt bij te blijven. Want die andere twee mannen, Lex en Roy, die waren wel erg sterk vandaag. Dus dankzij hun staan we hier ook, denk ik, op de eerste plaats. Anders was het niet gelukt. Want, ja, trainen jullie hier nou ook vaker op? Nou, nee, gewoon voor onze eigen wedstrijden. Dus niet zozeer ploegen tijdrit, maar gewoon meer eigen wedstrijden, zeg maar. Ja, wat vind je van zo'n evenement hier op Venray? Ja, ik vind het hartstikke leuk en ik vind het ook heel erg leuk dat er zoveel in de breedte meegedaan wordt. Dus de vriendenclubjes die hier aan meedoen en die een eigen wedstrijd hier rijden. En een wedstrijd in een wedstrijd eigenlijk. Dus bijvoorbeeld een top 10 proberen te halen of in de middenmoot. Dus hartstikke leuk dat er zoveel mensen meedoen. Hartstikke gezellig. Goed hè? Dat wil je op dat Frank of niet?